uitgestelde optocht alsnog van start. Vanuit Zusje in Venray een sfeerverslag van de carnavalsoptocht 2016 in Venray. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg, Londen jupe weg, stikt die handen de lucht. En routewissel, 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 doe de routewissel. Ich heb ieder weekend vrij, dan maakt me toch zo blij. Hij zich met mijn auto naar de kust doorheen. Een jeep met open dak had ik niks eens gekocht. Met toen kwam het met bakken, bakken uit de lucht. Bakken uit de lucht. Bakken uit de lucht. Bakken uit de lucht. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg, Londen jupe weg, stikt die handen de lucht. En routewissel, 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 doe de routewissel, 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 doe de routewissel. Alice, zie jij de mooiste van Venray? Nee, dat zien de mensen. Dat zien de mensen. Ja, En hoe voelt dat nou in de regen? maakt niet uit. Maakt niet uit. Is gezellig. En doe het allemaal veel plezier nou? Ja, heel veel plezier. Oké. In de truck, in de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Chauffeur, doet de wissel zoek in de lucht. Chauffeur, aanvegen weer de bocht. Chauffeur, doet de wissel zoek in de lucht. Chauffeur, stop, achter me gaan. Volg me. Iedereen. Kom op. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Die jongens waren weer. Zo, ik sta hier bij Vos voorop van de Karkelingers uit Oosterum. Die moet toch apetrots zijn dat de Pila's Cup voor de hoeveelste keer gaat die met ons naar Oosterum. Die gaat voor de 6e keer, maar voor de 2e keer achterin naar Oosterum. Voor de 2e keer gaat hij nou naar Oosterum, dus als jullie volgend jaar het weer goed doen, dan blijft hij ook in Oosterum. Dat is wel de bedoeling, ja. Oké. Dat is het plan. Ja, dat is het plan. Oké, maar het was sowieso, ondanks dat het weer natuurlijk vandaag ook niet zo geweldig was, toch een prachtige optocht. En toch ondanks alles veel publiek. Ja, we hadden van tevoren verwacht dat het wel iets minder druk zou zijn, maar het overstemde eigenlijk mijn verwachtingen wel. Ik vond het behoorlijk druk en ik vond het vooral mooi dat de mensen de moeite genomen hadden, ondanks het slechte weer, om toch even te komen kijken. Ja, naar de dat is optocht. best een compliment voor het publiek waard, Ja, toch? absoluut. En ik denk aan dat er nou in Oosterum straks nog een flink feestje gevierd gaat worden, mogen we aannemen of niet? Ja, we zitten een beetje in de blessuretijd van de vasteloven, maar ja, je kunt wel zien, in de blessuretijd kun je ook nog de winnende treffer maken. En als je een winnende treffer maakt, dan moet je dat vieren, dus dat gaan we straks zeker doen, ja. 1, 2, 3. Ik ben beneden of ik ook zal zien. Er is zoveel te vertellen. De laatste keer was prachtig hier als plekje waar wij duk hebben gestaan. Dat is nog leeg. Zonder O is het hetzelfde niet. Maar ik denk wel dat ik ook nog zie. Door hem huffen weet ik laatst nog worden en ik stuur de basis dus nog. Ik zie ook door een malle glazen hoek op de liefde
we gaan naar het Schouwburgplein daar. Naar het Schouwburgplein, dus jullie hebben nog even een stukje voor de boeg. We hebben heel wat te gaan nog, ja. Oh, we even tanken nog. Oké, niet vergeten te tanken, want anders komen jullie niet, hè? Dat zullen we zeker doen. En wat lucht bij pompen nog. Oké. Stut voor eeuwig in ons hart gegrift. We geven om een roodschut, maar zingen op de moord en heftig glaas. Maar in de lucht, hier laat schopen zoekt een boord. Op de liefde, op het leven, op de lagen, op de toon. Joh, ik blinken op ieder die ons hart beslaan. En die bij ons staan. Op de liefde, op het leven, op de lagen, op de toon. Joh, ik blinken op ieder die ons hart. Het is alleen zo jammer dat het niet zo goed plekt vanmiddag, hè? Ja, maar ik vind het mooi dat ze jong vrouw die mooie vrouw op een plek te worden. Dat kan ik zo bedoel ik. zeggen. Dat gebeurt hem ook niet iedere dag, hè? Nee, niet elke dag. Dat weet je al. Wees niet mooi, dit is ons huis. Met de zaak nooit vroeg naar huis. Wees samen, 4 dagen hier. Bent u ooit zullen nooit alleen. We zien de roets en op de optocht. En we zien nog zoveel meer. In Rooi is het 4 dagen doen. De steuren zien we hier. Als geloof ziet die rood, dus de zon aan de kant. Met dansen zie en zieren, mooi Zazeland. Als geloof ziet die rood, ja de mooiste die van Job. Dus met al die allemaal, vieren we het feestje nou. We zien het weer. De prachtige optocht hebben we voorbij zien komen. Veel publiek, ondanks alles. Het moet voor jou toch geweldig geweest zijn om dat te mogen beleven. Ja, absoluut. Natuurlijk is dat geweldig. Was toch wel een domper inderdaad afgelopen maandag dat we niet hebben kunnen trekken. Maar vandaag maakt het heel veel goed en echt geweldig dat er zoveel mensen toch de moeite hebben genomen om ondanks het toch hele slechte weer naar ver uit te komen. Heel gaaf. En ondanks dat ook nog, wat heel leuk is, de publieksprijs gewonnen als ik het begrepen heb. Ja, absoluut. En dat is vooral een hele grote waardering voor de kels van de Brooi Klooi en Techniek die de wagen gebouwd hebben. Die er zo ontzettend veel uren ingestopt hebben. En dat het Venneroyse publiek en de publiek uit de gemeente de wagen zo waardeert. Dat is voor de jongens is dat een geweldige prijs. En zie je door het Gooise Hazeland. Vast de loven stiekt die rooi. Ja, de mooiste diep van Job. Dus met al die allemaal vieren we het feestje nou. Vast de loven stiekt die rooi. Dus de zon aan de kant. Weet als je zie en zie je door het Gooise Hazeland. Vast de loven stiekt die rooi. Ja, de mooiste diep van Job. Dus met al die allemaal vieren we het feestje nou. Met al die allemaal vieren we het feestje nou. Met al die allemaal vieren we het feestje nou. Vanuit de gezelligste woonkamer van Venray sluiten wij Vastelavond 2016 af.